Welkom bij alweer een nieuwe aflevering van BIS TV. Je weet hoe het er al jij uitzocht in de tuin, maar nog net achter de schermen. En daarom beginnen we deze aflevering zien wat er al jij Bart tijdens de voorstellings achter het decor. Waar denkst je aan voor de voorstelling? Ik denk aan wie er in het publiek zitten en hoe het gaat. Nou, wie er al komen en of het wel goed gaat en waar ik om aan denken en wat ik fout doe en wat beter kan. Nou, wie er in het publiek zitten en wat ik moet doen. Ik lees mijn kleren altijd kleren. En welke dingen dochst je nou speciaal van tevoren? Nou ja, rekken en strekken en zo. En de toys. Toy, want dat is heel belangrijk, hè? Ja. Hoeveel soorten kleren mag je al jij wisselen? Ik maak een keer een rokpakje aan en een keer een helemaal glitterpakje en een rietzeepakje. Dat lijkt wel meer op mijn slapper. En deze maak ik een keer aan, dit pakje. Wel warm. Ja. Waar mag je op letten tijdens de voorstelling? Dat ik naar de bovenste rij zag en dat ik light zie. En dat ik net iets verkeerd doe. Dat ik de pasjes wel goed doe en dat ik wel aan de goede kant ga en zo. Wat is de ergste fout die je op nota maken hast? Nou, ja, wat ik ook nooit denk. Ik maak dus een soort fouten. De ergste. De klein wie een keer ergens voorstel zet en toen kon ik het net vinden, dus toen wie ik net in dat doenske. Ik ben een keer plat op mijn bek gevallen. Auw, en dat deed zeer of net? Heel erg. Ja, toen hield ik nu een rakje net om me heen. En wat zijn de reacties dan van het publiek? Nou, ze hielden net zo hele volle van schoenen. Ze dachten dat ze gewoon zo jaren. Eigenlijk net zo erg. Ik heb een keer bij een lied zitten toen hiek ik een rakje via het Nederland, dus toen hiek ik een rakje om. Oei. Misschien dat mijn hoedje afvoel. Tijdens de douche kwam mijn hoedje helemaal naar achteren. Ik ben een keer, mijn hoedje is van, toen zit hij hier in mijn nek. Oh. En ik ben een keer de verkeerde kant uitgegaan. Wat is die taak tijdens de vaststelling? Nou, mijn eigen taak is de instart. Dus ik maak alle versjes op het goede moment ondwaan. En ook het geluidjes, dat nemen wij de underscores. Nou, bijvoorbeeld een Senseo-apparaat of een doorbel. En het Omroep Friesland tuentje. Nou. Dus dat is mijn taak bij Benny op Loft. En hoe zorg je hem ervoor dat de band verstaanbaar ben? Nou, dat doen we met zenders. En er zijn hele lietse microfoontjes bij de eren. En nou ja, die hebben we er inprogrammeerd. En dan, wanneer de band opkomen, dan gooien we ze hiepen. En wanneer de band dan weer aangaan, dan gooien we ze weer dicht. Nou ja, zo, als het goed is, is iedereen zo verstaanbaar. Is er ook wel eens wat fout gaan? Nou ja, we hadden de laatste voorstelling, dat wie, vreed volgens mij, hadden we stroomstoring. Dus de helft van het lag die het net. En nou ja, de zenders die vonden ook wat uit. En momenteel hebben we een zender die is even steken. Dus daar moeten we even wat verfijnen. Dus het zijn altijd wel wat lietse probleempjes. Maar meestal lossen we dat ook weer op het tijd aan. En hoe bist eigenlijk terechtkomen hier bij BIS? Nou, ik doe heel veel zelf aan theater. En ik ken Marius heel goed. De regisseur.
En nou ja, Maris vregen van, nou we hebben nog geen oren van instarts. Nou ik zei ja, ik kom wel even del. En nou ja, het is natuurlijk net een nieuw speling als wat ik zelf altijd doe. Maar ja, terug op het goede moment op het goede knopje te drukken, ja dan leer je mijn timing en ritme, leer je daar heel veel van. Dus alles wat ik hier leer, kan ik weer meenemen in mijn eigen speeldingen. Dit weer Bist TV. Volgende keer gaan we zijn bij de allerlaatste vaststelling van Zwart-Wit.